Verkleid feest vieren in Tjerken. De kojoot in de Snitser Martinus-Tjerken. Daar wordt een carnavalstjenst houden. Die binnen dus geen verzanten in de Tjerken, maar versiersels van de watjes van de carnavalsviering. Het is een ecumenische dienst, dus net alleen nog katholiek is bij de mis. Ik ben van huis uit gereformeerd en ik zit in de katholieke kerk, mooitjesjongen, maar het luskoor uit Snits, maar het is een lidsonderdeel van een carnavalsdienst. En die carnavalsdienst is geweldig. Het is super ontspannend. Meestal jongen, ik stikjes hoe Snits. Wij zijn uiteindelijk Snitsers. En het aardige is dat driekwart zeg maar niet katholiek is. Het is een ecumenische viering. Het is niet een, waar een hostie en dergelijke wordt gewijd enzovoort, maar het is echt een ecumenische viering en we vieren met elkaar een geweldig carnaval. 3 koren, een hofkapel en een orkestdoggermaai om de viering van carnaval. Dat volgen we door een periode van feestjen, dat dan weer een tarering op de Peerske is. En nou dus verkleid bij de mis. Dat is in het zuiden al wat langer aan de gang. Het is begonnen in Den Bosch in de kathedrale kerk. Ik denk zo'n 30 jaar geleden is de pastoor daar begonnen. Sneunt de middies, dus justermiddag. Carnavalsviering in de Sint-Jan. 3000 verklede mensen in het kerken. We gewoon een missen opdroegen en al die mensen die binnen daar in het kerken onwijzig. En ik hier toch jongen uit mij. Wat gaan jullie doen? Dansen. Dansen. En lezen en zingen en praten over God en over overleden mensen.